Wij zitten aan tafel met Gert Nitters. En jij komt hier wel vaker in verschillende hoedanigheden. Verschillende petten. En verschillende petjes op. Ja, niet in verschillende hoedanigheden, maar wel met verschillende petjes op. Dat is een nuanceverschil, Geeske. Goedemorgen, overigens. Ja, goedemorgen. Maar vandaag zit je hier voor de Monumentendag. Ja. En we zouden het P-woord vandaag niet laten vallen. Nee. Maar de Pleerts doet wel mee. Maar dat is even... Ik had hem op mijn lijstje, maar Ja. je bent zelf maar ik maak het lijstje, maar de Kruiskerk ik. En Glinsterstade doe ik mee. Ja. En is ik een paneldienst. Jullie pakken dit jaar flink uit. En dit wordt gedaan vanuit karakteristiek deel? Of hoe moet ik er even naar kijken? Of zijn er meer clubs mee annex? In een nutshell, het is Open Monumentendag in Nederland. Hè? Ja. Dus het is een landelijke Open Monumentendag. En wij doen al jaren mee. Ik doe het nou voor de 7e keer. Ik denk dat het totaal 10 keer al geweest is. Ja. Met steeds verschillende dorpen. En dit keer hebben we gekozen voor Burgum. Bergen voor de niet-Friestaligen. Met wat 5 highlights, zeg maar. Wat hotspots uit te zoeken. In willekeurige volgorde. Ja. We beginnen dan met het gemeentehuis. Nou, het gemeentehuis, die heb ik ook al jaren gevolgd natuurlijk. Vanuit mijn architectenopleiding. Maar de architect Piet de Vries... 1935 is het geopend, in mei. Dus het bestaat 90 jaar. En dat is natuurlijk de aanleiding om het oude gedeelte open te stellen. Ja. En wat er mooi aan is, ik doe het even kort... Hè, dat Piet de Vries die ontwierp ook de meubels daarvoor. Dus de tafels, de stoelen die we nou laten maken door interieurontwerpers... die deed de architect dus zelf. Dus een aantal stoelen en ook tafels... die komen dan weer van de stichting Piet de Vries uit Leeuwarden. Die hebben ze namelijk geschonken door... Jeroen Gebben nog laatst. Ja. Maar die komen dus tijdelijk dan even terug. Dus mensen die dat al nooit eerder gezien hebben... leek me dat een aardige thema. Ja. Er is ook een spreker bij alle locaties. Of een gids. En zo komen we ook nog even bij jou straks. Ja. Nou, even in een nutshell. Hè. De Kruiskerk, wie kent hem niet, zou ik zeggen. Dat is ook een speciale rolleiding. Maar ook toevallig valt het samen met Tjekkenpaard. Het laatste 13 september ook. Dus er vallen wat tentoonstellingen te zien... Nou, de geschiedenis van het orgel, maar ook onze eigen bestuurslid Pieter de Vos, die speelt dus op het orgel. En dat vindt hij altijd heel leuk. De graven worden ook even bezocht van WO2, de neergestorte Lancasters. Ja. En dan kom ik even op onze mede-organisator, is Observeum. Is ook open. Maar het Observeum, Hans Wiersum en Henk de Jong, die zijn de gidsen die ons dus eigenlijk mede door de dagen heen loodsen. Ik raad het aan dat ook de kinderen daar natuurlijk vrij kunnen spelen. Maar het Observeum, de kijker is denk ik niet open. Het is overdag. Ja. Dat is een beetje jammer. Maar je hebt wel kinderactiviteiten. Precies. Ja. Een van de hotspots. De volgende staat hier in willekeurig voor de Glinsterstaten. En dat neigt ook een beetje naar het dorp van macht en pracht. Zoals we weten, de elite, maar ook de adel die nog wat invloed heeft gehad hier op Glinsterstaten. Nu gemeentelijk eigendom, maar daarvoor van de PKN-kerk. Dan komen we op het karakteristiek van de Pleerts. Daar weet jij alles van, Geeske. Zeker weten. Maar de pronkkermis, die hebben dus dit jaar via de voordeur open mogen stellen. En daar komt dus ook bij Tourbeurt ook even een spreker of iemand die dan iets kan zeggen. En er zijn ook nog wat reliquieën nou bij het Observeum. Die kunnen we nog even daar weghalen en bij jullie neerzetten. Ja, en dus als mensen nog even in de zaal willen kijken, kan dat natuurlijk ook. Hè? Nou, dat zou heel mooi zijn. Ja, dus en Jan Jongsma komt ook nog even langs. Ja. Dus mocht het nodig zijn, die heeft ook is er even in de geschiedenis gedoken. Nou. Dus ik kreeg van de week nog een kaartje met de opening van de Pleerts. Dus dat is ook al... dat was dan, tenminste voor het cultureel gebeuren, 1956 geloof ik. Ja, dat is ongeveer alweer. En 1773. Ja, dat dus, zijn de jaren. Maar goed, om dat nou even compleet te maken met het laatste fotootje van de Jeep. Ja. Authentiek van 1945, omdat het kader 80 jaar vrijheid. Wat je ook allemaal hebt besproken. Dan kunnen de mensen instappen bij het gemeentehuis, wat slechter been. En die worden dan naar het Observeum gebracht, heen en weer. Dus de shuttle wordt met 3 jeeps gedaan. Nou, in kort is dat eigenlijk onze dag van 10 tot 5 in Burgum. Hartstikke mooi. Het zijn de kosten aan verbonden? Nee, geen kosten. Nou. Het is allemaal gratis. Vergees. Hey. Ja, ik zei het in mijn BV. Vergees. Maar goed, dat is terzijde.
karakteristiek heeft ook nog wat anders lopen. Ik vroeg me even af in het kader van de Tweede zeker. Wereldoorlog en Monumentenprijs. Ja. Daar zijn ook wat aanmeldingen voor. Ik moet even zeggen dat het in 13 november ook in het Lietshoes dan plaatsvindt. Ja. Maar de nominaties die, stromen... Het is onder embargo. Ja, onder embargo natuurlijk, maar sowieso wordt het door de jury beoordeeld. Ja. Welke mooie plan dus de referentie had met WO2. En die dan de €500 in de wacht kunnen slepen. En een plaquette in de tuin. Aha. Van Corten Staal. Nou, maar daar kunnen mensen zich niet meer voor aanmelden, begrijp ik. Dat is... Ik geloof dat de aanmelding gesloten is, maar daar ga ik zelf niet over. Nee, maar ik meen dat we 6 of 7 aanmeldingen hebben. Dus nog niet zo heel veel. Net als de burgemeesters. Hè. Dus misschien hebben die wel gesolliciteerd. Er hoeft er maar 1 goede bij te zetten. Precies. Hè? Dus, wacht af. Luc? Nee, Gert is altijd heel volledig. Dus zaterdag 13 september. Ik zit dit naar je shirt te kijken, want ik maak altijd foto's van onze gasten. Maar in feite kan dit helemaal niet. Ik heb niet, geen nieuwe shirts meer, dus ik heb mijn oude. Mijn vrouw zegt, moet die nou weer aan? Ik zeg, ik vond het altijd maar dan moeten we er een balkje overheen doen. Nee, maar het is een kader van... Het hebben we slecht over nagedacht. Ja, maar kijk, naar die shirt. Good Mood is ook goed. Good Mood. Dat is ook een nieuwe zender. Gert heeft een monumentaal t-shirt aan. Ja, maar de luisteraar die snapt er helemaal niks van. Nee, maar de t-shirt met de oude logo. Daar houden we het even over. Dankjewel. Gert. Graag gedaan. Tot over de 14 dagen. Ja, 13 september. Houden Tussen 10 en 5.